Het volgende gedicht gaat over volwassen mensen en dan vooral misschien onze wereldleiders die niet in staat zijn om te zorgen voor een vreedzame wereld te creëren. Misschien moeten wij dit allemaal wel aan onze kinderen en aan onze kleinkinderen overlaten. En daar gaat het gedicht over, over kleine jochies. Jochies kunt zonder. Het logie van de vrijheid is zo dunne. Dunne als één nacht is. Deur zo'n vrijheid zak die deur. Door is dat iets niet voor. Het is, dat maakt zijn eigen dikte. En vrijheid maakt zijn eigen regels. Wie zal ons zingen? Wie heeft de kunde? Wat hij wel en niet mag doen. Welk mens krijgt de zegen? En welke de zonde? Wie laat het iets ontdooien? Toen zag ik na verloop van tijd een paar jochies steentjes gooien naar het midden van de plas. Het water spiegelde, het lag er vreedzaam bij. Donker was de ene, vaker zegt ze niet van hier. De aande blank, zo te horen uit het Zollandse land. Ontroerde mij, verstilde in mijn pas. Kring ontstun in zuiver helder water. Met begin en geen eind. Gaandeweg groeiende kring en kusten zacht de kaant. Kwam allemaal zo mooi samen, de jochies, het water en het land. Door in kleine paradies was geen ene meer alent. Jochies, vol qua jongensstreken, leert mij toen zien. Vrijheid is niet af te spreken. Het zit van binnen in een kring ontstaan en lust het niet naar grote mensen preken.